Leegstaande Zeelandhallen, prima plek voor onderwijs op 1,5 meter. Het is maandag 30 november. Dit is Zeeland Nu. Ruimte genoeg voor toetsen en workshops. EPZ wil 2 nieuwe kerncentrales. En Zeeuwen kopen duurdere cadeaus. Goedenavond. De Zeelandhallen in Goes staan op dit moment noodgedwongen leeg, omdat er door coronamaatregelen natuurlijk geen evenementen gehouden kunnen worden. Maar zouden die hallen dan in de tussentijd niet gebruikt kunnen worden door Zeeuwse scholen? Het staat in een plan van een reclamebureau uit Goes. Volgens dit bureau kan bijvoorbeeld een hogeschool als de HZ de hallen gebruiken voor bijvoorbeeld workshops of toetsen waarbij studenten ver genoeg uit elkaar kunnen zitten. In coronatijden staan de Zeelandhallen vooral leeg. Maar ze zouden binnenkort wel eens gebruikt kunnen gaan worden voor onderwijs. De ruimte in de Zeelandhallen is groot genoeg om vergrote leslokaal te maken, zodat leerlingen elkaar toch 1 keer in de zoveel tijd kunnen zien en dat een leraar eigenlijk op de ouderwetse manier zijn les kan geven. Het reclamebedrijf LMG heeft een plan ontworpen om de hallen corona-proof te maken. Want zij zien, met inachtneming van de coronaregels, mogelijkheden. De Zeelandhallen is op provinciaal beleid altijd aangewezen als een soort van noodlocatie voor de hele provincie. Je zou kunnen zeggen dat dit moment eigenlijk een moment is waarop je zegt dit is nood. Ook op sociaal gebied voor jongeren. En dus zou het een mogelijkheid kunnen zijn om daar op een coronatechnische verantwoorde manier bepaalde lessen door te kunnen laten gaan. De HZ, University of Applied Sciences, zou zo'n ruimte goed kunnen gebruiken. Ja, het biedt ons gewoon extra mogelijkheden om voor wat langere termijn gebruik te kunnen maken van een externe locatie. Waarbij je ook wat grotere groepen kan ontvangen. Ook vanwege van het welzijn, hè, dat we mensen ook gewoon kunnen laten ontmoeten. Die binding die echt wel belangrijk is, ook bij studenten en docenten, om dat goed te kunnen organiseren. En daarnaast biedt een locatie als de Zeelandhallen wat minder logistieke uitdagingen, omdat je wat te maken met een grotere oppervlakte, waardoor je het kan inrichten nagelang het gebruik wat je voor ogen hebt. Onderwijs heeft een uitzonderingspositie als het gaat om het aantal mensen dat bij elkaar mag komen, als ze maar 1,5 meter afstand houden. Maar aan het gebruik van de Zeelandhallen zitten nog wel een paar voorwaarden. Het moet veilig zijn, hè, dus we moeten het goed kunnen organiseren. Het moet uitlegbaar zijn, hè, naar onze studenten, naar onze docenten, naar onze collega's, maar ook naar de buitenwacht. Dat mensen ook snappen en begrijpen dat wij dit doen en dat ze dat ook accepteren. En er moet draagvlak voor zijn. Op het moment dat we merken dat dat niet zo is, dan zullen we het ook niet doen. Ik denk dat we heel even ook moeten kijken naar wat de regelgeving wordt voor de komende persbijeenkomst, bij wijze van. En dan dingen niet moeten overhaasten, maar ze juist heel goed doen. Zodat ze op lange termijn, voor een langere periode, voor meerdere scholen kunnen gelden. En bij een nu nog lege Zeelandhallen, daar staat verslaggever Remy op en neer op een hele koude parkeerplaats. Remy, ja, deze hallen dus gebruiken voor het onderwijs. Een origineel idee, maar kun je dat zomaar doen? Nog niet. De veiligheidsregio moet bijvoorbeeld nog toestemming geven. De veiligheidsregio geeft zelf ook aan dat iedere locatie eerst getoetst moet worden aan alle mogelijke regels. Nou, zover is het nog niet. De gemeente Goes heeft aangegeven dat ze er positief tegenover staan, mits natuurlijk alle coronaregels in acht worden genomen. En ja, zoals we net al zeiden in het onderwerpje dat je net gezien hebt, onderwijs heeft een speciale positie, dus dat biedt wat meer mogelijkheden. Ja, er is dus sympathie voor het idee en dus ook wel inderdaad mogelijkheden. Wanneer zou het dan wel kunnen gebeuren, denk je? Dat is de grote vraag. Dat is nog niet bekend. Er moet natuurlijk nog van alles gebeuren. Hè. Het zou al een hoop schelen als de regels misschien, laten we zeggen, begin januari weer wat versoepeld worden. Maar wat wel zo is dat er achter de schermen in ieder geval druk over gepraat wordt en stappen worden gemaakt. Remy op en neer, dankjewel. Elektriciteitsproducent EPZ wil haar kerncentrale bij Borselen na 2033 nog eens 20 jaar open houden en er 2 centrales bijbouwen. Die nieuwe centrales zouden zo'n 10 miljard per stuk kosten en over 15 jaar klaar kunnen zijn. Dat schrijft EPZ in haar toekomstplan. En EPZ-directeur Carlo Wolters gaat er woensdag in de Tweede Kamer over praten. Inwoners van de gemeente Borselen moeten even wennen aan de plannen, want de huidige centrale langer open en dan ook nog eens 2 nieuwe erbij. Voor mij hoeft het niet. Ja, voor mij mag het. Nou, als ze heel het land vol met al die platen doen, heb je toch helemaal geen ruimte meer. Laat ze lekker uit groen laten bloeien en dan die zonnepanelen weg. Ik had het zelf verwerkt. Altijd met plezier gewerkt. En er is geen dingetje ervaren.
Als er dan toch 2 nieuwe komen, dan kun je beter die oude afbreken. Ja, de kans dat zo'n ding misgaat, dat er iets misgaat, is heel klein. Bij zorgcentrum Fremdieke in Hoek zijn meerdere bewoners en medewerkers besmet met het coronavirus. 2 bewoners zijn vorige week aan het virus overleden. Op dit moment zijn nog 6 andere bewoners besmet. 1 wordt tijdelijk in Goes verpleegd. De andere 5 zitten in isolatie op een kamer. Fremdieke telt in totaal zo'n 50 bewoners en de situatie had daarom veel impact op de bewoners en het personeel, zegt een woordvoerder van Zorgzaam, waar Fremdieke onder valt. Inmiddels zou de situatie weer onder controle zijn. De 3 rechters in de geruchtmakende Zeeuws-Vlaamse zedenzaak vinden dat ze kunnen blijven. Dat zeiden ze vanochtend nadat de advocaten van de vrouwelijke verdachte een wrakingsverzoek indienden. Volgens de advocaten houden de rechters te weinig rekening met de gezondheid van haar cliënte, die ernstige nierproblemen heeft en daardoor niet bij alle zittingen kan zijn. Maar volgens de rechters en ook de officier van justitie valt het wel mee met die medische problemen. De vrouw staat samen met haar partner terecht voor jarenlang seksueel misbruik van de 2 dochters van de vrouw. René van der Laan uit Tolen mag zich een jaar lang de beste onderwaterfilmer van Nederland noemen. Hij maakte met zijn 4 minuten durende film Dark Future indruk bij de jury van het NK Onderwaterfoto en Videografie. De meeste scènes heeft hij opgenomen in de Bergse Diepsluis bij de Oesterdam. Van der Laan wilde in zijn film de milieuvervuiling in de wateren laten zien. Het filmpje laat plastic zien dat in het water drijft en netten waarin vissen vastzitten. De coronacrisis maakt jongeren eenzaam. En dat terwijl eenzaamheid onder jongeren in Zeeuws-Vlaanderen al een probleem was. Dat zegt de jongerenwerker Reiner Hegi. Hij is trots op zijn jongerencentrum Comma in Hulst. Een essentiële voorziening, zegt hij. Zeker in deze tijden. Hij mag al iets harder, Mats. Dit is jongerencentrum Comma in Hulst. Het bestaat ruim 1 jaar en voor de coronacrisis kwamen er best veel jongeren. Over de hele dag gezien waren dat er tussen de 20 en de 30, afhankelijk van de dag. Ja, en nu max 15. Minder jongeren dus dan voor de coronacrisis, maar de kinderen die er wel komen vinden het er tof. Hallo. Hallo. Hoe vind je het hier? Leuk. Ja, het is wel gewoon een gezellige sfeer. Ja, het is ook gewoon heel leuk. Je kan van alles doen. Als je veel van games of wat dan ook, kun je gewoon echt heel veel. Nou, hier heb je alle vrijheid. Hier kan je gewoon alles doen wat je wil. Dus ja. Hoe belangrijk is het, een jongerencentrum? Ja, heel belangrijk. Een plek die van hun is, dat is ook de bedoeling hier. Het is hun jongerencentrum, niet mijn jongerencentrum. Of wat dan ook, hun mogen hier bepalen wat ze willen doen en wat er gebeurt. Ik ga gewoon nog een keer afstoten. Kijk, een halve. Tijdens de eerste golf en ook recent nog sloot Comma de deuren. De jongerenwerkers deden hard hun best om contact te houden. Er waren online wedstrijden en pubquizzen. Alles om jongeren zich niet alleen te laten voelen. Want eenzame jongeren zijn er wel degelijk. En die hebben dan bijvoorbeeld wel contact over de mobiele telefoon, maar zitten uiteindelijk wel gewoon heel de dag thuis. En zeker Zeeuws-Vlaanderen scoort hoger dan gemiddeld als je vergelijkt met de rest van Nederland op het gebied van eenzaamheid. Juist onder jongeren. Daarom hoopt Reinder dat er binnenkort weer meer jongeren de weg naar Comma weten te vinden. We doen er alles aan om in ieder geval de tent weer vol te krijgen. Het jongerencentrum Comma mag dus ondertussen open blijven, mits, en dat is vanaf morgen verplicht, jongeren mondkapjes dragen. Sinterklaas is in een gulle bui dit jaar. Hij is dan weliswaar minder zichtbaar vanwege corona, maar maakt dit voor een deel goed door extra geld uit te geven voor duurdere cadeaus. En vooral speelgoed wordt dit jaar eerder ingeslagen dan normaal. Mensen zijn inderdaad druk bezig om toch al op tijd de spulletjes in huis te krijgen. Omdat ze bang zijn dat het straks misschien te druk wordt. En ja, je weet ook niet wat er gaat gebeuren, dus dat merken we wel. De feestdagen zullen dit jaar wat minder uitgebreid worden gevierd dan anders. En dat komt natuurlijk door corona.
Het virus heeft voor veel ellende gezorgd en daar mag aan het einde van het jaar best iets tegenover staan om dat even te vergeten. Met het hoofdcadeau wordt daarom flink uitgepakt. Wat altijd populair is, blijven de bordspellen. De puzzels zijn een groot succes dit jaar natuurlijk. En ja, je blijft ook voor de meisjes de Barbies en LOL Surprise krijgen. Jongens zitten helemaal in de Lego, dus het is echt een beetje divers. Ondanks dat het advies is om binnen te blijven, trekken velen er toch op uit om inkopen te doen. Want sommigen vinden het niets om online te bestellen. Nou ja, dat is zo'n doodgeval waar je tegen zit. En dan denk ik van nee, ik wil het gewoon zien, voelen en kijken wat ik koop. En dat vind ik het belangrijkste. Voor mezelf doe ik het wel online, maar voor anderen wil ik dat toch liever zien. Dat is misschien raar, maar ja, dan ga ik toch liever voor naar de winkel. Dan om te kijken of het wat is, zeg maar. Maar online blijft wel de grootste concurrent van de fysieke winkels. Mensen komen ook wel met lijstjes binnen, maar zijn thuis wel flink achter de computer bezig. En dat is voor ons best wel funest. En goed, dan proberen we ons een beetje te onderscheiden. Dat we zeggen, we gooien alle kanalen open. Mensen kunnen bellen, kunnen op Facebook bestellen, kunnen via ons WhatsApp-nummer bestellen. E-mailen. En we willen het ook nog thuis bezorgen. Dus ook dat, we proberen daar toch wel een beetje tegen in te gaan. Dat we alle service bieden die de mensen willen hebben. Een stukje verderop in de stad zit een speelgoedwinkel die gespecialiseerd is in houten speelgoed. Ze hebben een etalage speciaal ingericht voor de Sint, maar het is er een stuk stiller dan voorheen. Wat wij missen is de toeristen. En het mooie van de toeristen is altijd dat ze op deze tijd ook al hun kerstinkopen doen. Vooral de Duitse families die bij ons het houten speelgoed kopen, dat is heel belangrijk klanten voor ons. Omdat ja, in Duitsland is het houten speelgoed veel duurder. En ja, we hebben een hele grote vaste klantenkring uit Duitsland. En die zien we niet op dit moment. Ik denk zeker dat we over 50% minder inkomsten praten, 50-60% minder inkomsten om deze tijd. En ja, dat voelen wij natuurlijk ook wel. En goed, blij dat de mensen uit de omgeving wel naar ons toe komen, maar we missen ze echt. De winkel redt het dankzij de Nederlandse klanten die tijdens hun bezoek meer producten kopen dan gewoonlijk. Anders was het 1 of 2, maar ik had net weer een klant die gewoon 6, 7 dingen kopen. En die ik dan allemaal netjes voor Sinterklaas in moet pakken. Alleen de kerstinkopen heb ik nog niet. Normaal ben ik in oktober al met kerstpapier bezig. Maar ja, dat heb ik dus niet. Maar ja, ze kopen wel iets meer en meerdere cadeautjes. Uit een landelijke enquête blijkt dat slechts 35% van de Nederlandse gezinnen pakjesavond gaat vieren. Maar de verwachting hierbij is wel dat het grote cadeau eindelijk van het verlanglijstje gestreept kan worden. Het was vandaag niet alleen een gure, maar ook vooral een regenachtige dag. En dat blijft de komende dagen zo. Tussen de buien is er de komende dagen toch af en toe wel een zonnetje te zien. En straks in onze serie Museum TV het Maritiem Museum in Vlissingen. Vlissingen is de stad aan zee. En Vlissingen heeft daarvan kunnen profiteren. Want in de 17e eeuw ontwikkelt zich hier de handel en de scheepvaart. Vlissingen kent rijkdom in de Gouden Eeuw en Zeeland wordt een heel machtige en rijke provincie. Dat dus zometeen en dan maken we het compleet met het uitgebreide weerbericht voor Zeeland. Ik wens u nog een fijne maandagavond en heel graag tot morgen.